We zijn nu bezig met de review van ons Vibra-product. Ontbijt op bed. Ik kan er ook afstandsbedieningen kwijt. Ook geschikt voor 's avonds. Er zit een afvalbakje bij. Je kan je tablet erin opbergen. Is het stabiel genoeg? Onwijs stabiel en ik ben er onwijs blij mee. Bij de Vibra kost die maar voor €6,99. Dus mocht je hem willen hebben, hobbelen naar de Vibra en kopen. Goedemiddag allemaal, ik ben ook nog maar net wakker. Het is nou 10:01 middags. En mijn ventje is er ook alweer. Hallo. Hallo, hij is ook een beetje half wakker, maar oké, maakt niet uit. Dat zijn we allebei. Hé, toch? Niet dan? Jazeker. Ja, precies. Zijn allebei een beetje wakker. Ja, precies. En wat gaan we zo meteen doen? Even lekker uitwaaien. Het stormt flink. Lekker met de hond uit. Ja. En even kijken wat er nog te doen valt verder vandaag. Weinig, denk ik. Weinig, ja. Blaast een beetje. Blaast, nee, het waait. Nog. Ja. Iets. Nu ligt er ook lekker bij. Ja. Nou, dan komt de kat er ook even bij kijken. Even lekker kluifje. Hé, meiden. Ja. Precies. Zo even die even aandoen. Scheelt ook. Ook goed. Scheelt ook weer. Ja. Dus, nou ja. Tot later. Later. Nou, ik word weer lekker gemasseerd en dan mijn mannetje. Ja. Daar gebruiken wij bepaalde soorten babyolie voor. Heerlijk babyolie. Laatste trouwens. Dus, en hij doet het heerlijk. Ik ben er onwijs blij mee. En hierna gaan we even lekker wat eten en dan gaan we doggy doen. Doggy walk. Ja, doggy walk. Dus en dan ga ik ook weer mijn stappenteller aanzetten. Ja, gezellig. Dus. En kijken wat de stormschade is natuurlijk. Ja, en dus we nemen jullie weer lekker mee met de doggy walk. Nou, en waar is mijn schat nou heel druk mee? Wat zijn we aan het doen? We zijn een beetje met toetsenbord. Oh, en met het toetsenbord. En wat doen we allemaal en met het toetsenbord? Knopjes indrukken in de juiste volgorde. Dus daar dat er een tekst op het scherm komt. Ja. Waarmee dus prijzen verloopt gaan worden tussen de deelnemers die zich nog moeten opgeven. Oh, dus en wel. Oké. Er wordt 5 keer namelijk een fotoshoot verloopt in december. En iedereen die liked en die deze post liked en deelt, die komt in aanmerking om mee te doen met een prijs te winnen. En die prijzen worden verloot via www.naamloten.nl. Dat is een onafhankelijke site, worden alle namen ingevoerd. Wat zit je nou weer te lachen dan? Ik zeg gewoon hoe het is. Wat vind je het belachelijk, het ook beginnen. Oké, dus loting verloopt via www.naamloten.nl. Daar worden... De loting verloopt via www.naamloten.nl. Daar worden alle namen ingevoerd. En er wordt 5 keer een lotje getrokken. En diegene krijgt dan een berichtje van, u krijgt een gratis fotoshoot. Met of zonder uw huisdier. Of huisdieren. Of huisdieren alleen. En dan plannen we dat in. Ja, sorry, ik moest heel even lachen om mijn eigen ventje. Ja, en ik ben gelijk aan het huilen en door het lachen, ja joh. Traantjes laten, moet kunnen. Dus, ja, dit wordt spannend. Zeker weten. Zeker weten. Ja man. We gaan even lekker lopen met de hond. Stop. Ja, zeker. Zeker weten. Ja, ik ga niet zo. Hè? Dat is mooi dat je achter me staat. Nou, niet staat, loopt. Ja, oké. Okay. Figuurlijk sta ik achter je en letterlijk loop ik. Kijk, leuk! Ja! Yeah! Dit is leuk! Ja! Yeah! Ja, precies. Pak jij hem over dan? Ja, ik pak hem over. Pak jij hem over? Dat is mooi. Pak hem over. Ja, precies. Nee, weer bezig met hem. Nee, ja, dat is geen reclame, want die is er niet meer. Nee, daarom!
Waarschijnlijk heel veel beweging net, maar oké. Okay. Dat was de W&D. Ja, en de W&D, de V&D. Kijk eens, alstublieft. Hallo, kan ik haar ontwaten? Nou, we even kijken of jij dat was dan. Ja, mag. Dan moet je even voor me lopen. Ja, voor je. Dat kan. Ja, nog een beetje laag. Ga zitten, schat. Ga zitten. Goed zo, blijf. Niet de GoPro, maar de GoGo. Toch? Hi! Ik zit niet aan. Je hebt bedankt. Alles goed? Hallo. Alles goed? Ja, lekker. Alles heel goed met jou. Wat voelt het mee? Ja, goed toch niet? Huh? Goed of niet? Nee. Nee. Ik dat er weer uit. Ik was. Ik dat er gewoon uit. Ja hoor. Geen probleem. Knippen we dat gewoon weer uit hoor. Maakt niet uit. Nee. Leuk. Lekker geplopt worden. Ja, precies. Dan moet je hier maar niet op publiek terrein lopen als er gefilmd wordt. Denk ik toch? Nee, precies. Denk jij er ook zo over? Ja, dat, zo denk ik er ook over. Ja, zo. Wacht heel even. Ja, adjustment van de selfie stick die niet op de camera in beeld komt. Dat scheelt ook weer. Denk je er nog? Ik snap er helemaal niks van. Je hebt het allemaal handgebaren te maken waar ik niks van snap. Nee, precies. Nee, dit is iets met hoe precies? Ja, dat weet ik ook niet. Dat gaan we straks even wissen. Nee, dat gaan we niet wissen. Dat gaan we lekker wissen. Nee, dat gaan we lekker niet wissen. Ja, dat wordt straks gewist van deze SD-kaart en dan komt het op je computer te staan. Ja, oké. Okay. Dat kan ook weer. En hoe was de storm bij jullie vandaag? Vandaag, dus. Ja. Dus hier. Hier was het redelijk storm. Paar takjes. Paar takjes met blaadjes. Grote takken. Kom dan! Kom dan! Kom voor! Kom voor dan! Kom zo wel. Nee! De zon schijnt nu. Dan hoop ik ook dat het vanavond een beetje beter weer is qua. Ja, dat zit niet echt op. Hé, hey, baby! Kom hier! Voor! Nee, kom voor! Voor! Kom hier! Voor! Kom! Dat is niet voor, dat is naast. Naast mij. Zo, baby! Doesn't ring a bell. Huh? It doesn't ring a bell. Indeed. Ja, ik ben het belletje vergeten. Ja. De volgende keer, dan laat ik die zien. Okay. Voor de husky mensen onder ons, is het wel handig om een belletje te gaan bestellen. Wil je een belletje? Ja, voor ons? Dat is een takje op de weg. Takken. Lijkt me veiliger. Ja, laat uitspoken. Nou, ik vond het even leuk om haar riem even te lanceren. Te monteren, ja. Okay. Yes. Als je nou gewoon ook. Nee, kom hier. Ja, en dan? Nee, want je gaat iedere keer lager. Ja. Want dit doe je continu. Oké. Okay. Jij bent er beter. Selfie stick. Ja, selfie en dan een stick. Ja, correct. Zo. Heel leuk. Precies. Hè? Maar wat ben jij stil en met je grappen en grollen? Ja, dat had niks te grappen met al die storm. Niet? Gewoon weggestormd. Kijk, nee, dat was met daar begin je alweer. Dat is leuk.
Gemeente! Maak dit eens even schoon. Wat is dit voor een verkeersbord? Wat is dit voor een verkeersbord? Hij is een beetje groen en met blauw. Groen met blauw. Ik denk een vies verkeersbord. Dus ja. Geldt het dan nog of niet? Hè? Geldt het dan nog als het groen is en niet zichtbaar? Weet ik niet. Weet ik niet. En dit hier. Mag ik oud papier starten hier? Mag dat? Nee. Kijk, probeer het eens. Ja. Wie het is. Er staat niks op, denk ik. Is de posthoorn. De posthoorn. Zou het niet. Ja. Die worden dus gewoon gehoord en niet afgeleverd. Dus, erg slecht. De posthoorn wordt gewoon gedumpt en niet bezorgd. Dat is wel zo handig. Als dat zometeen er nog ligt, wil ik eentje mee hebben. Heb je? Oh ja. Dat is allemaal meenemen. En dan nog bezorgd. Nee. Bij anderen. Ja. In de Lucas-Zuiderveld. Afvalloont.nl. Daar krijgen jullie straks meer over te horen als we weer thuis zijn. Alleen dit is geen afval. Dit is toeval. Ja, dit is geen afval, maar dit is weer toeval, inderdaad. Nou. Ik loop ook niet snel, maar. Nee, je gaat veel te snel. Wie ik heb? Wel, nee. Ja, je gaat nog veel te snel. Oké, als je al zoiets zegt. Wait. Daar hebben we de camera voor. Ja. Goed zo. Daar hebben we de camera voor. Ik heb hem uitsteken. Zit. De rug. Wachten. Wat je nu ook kan doen, dat is even de auto's filmen. Dan doe je het zo. Kijk, alsjeblieft. Zo, komt ie maar. Net een golfclub. Ja. Goed zo, aan de goede kant hè, nu hè. Wel doorloopt. Nee, niet doorloopt. Jij moet oppassen voor haar. Kom. Zij weet hoe en hoe ik werk, de kanten. En als zij aan die kant loopt, kun jij beter aan die kant weer lopen. Ja, dat is zo. Ik zit aan de andere kant. Blijf. Go. Ja, daar gaan we weer. Dus dat is mooi. Ga maar voor. Dit is een losstapgebied voor honden. Aanlijnen verplicht, geloof ik. Niet waar. Als het een losstapgebied voor honden is, is dan aanlijnen verplicht, ja of nee? Vraag A, ja. Vraag B, nee. Vraag antwoord C, geen van beide. Dus. Ja, en volgens mij moet jij hem beter pakken. Kijk, hartstikke idee. Hoe beter? Zo. Want jij hebt hem zo meer. Ja. Dus dan filmt hij mij dus niet. Dus als jij hem zo hebt, ja. Kijk. Aan die kant, als je hem zo hebt. Ja, dan staan je allebei in beeld. Nee, ik niet. Dan sta ik toch niet in beeld als je hem zo hebt. Ja, sta jij in beeld. Tot hier staat hij in beeld dan. Oké, maar ik heb hem altijd zo. Oké. Eigenlijk een beetje naar mij. Ja. Dan geef ik hem gewoon weer aan hem. Prima. Want dan heb ik controle over mijn hond. Hey meisje! Lekker weer, niet zoveel wind meer, zonnetje. Ah, daarom zeg ik al, ik hoop dat het vanavond goed weer is. Dat zou wel prettig zijn. Zo, mooi welkom, Takkie. Dat is ook niet niks, nee. Nee, mooi neus. Ja, dat is niet niks. De hele boom hier. Ja, maar die was al. Ja. Even wat anders. Als het me lukt, is niet altijd zo rust. Nee, valt mee. Helemaal aan het uitstoot. Wil jij eventjes de riemen erbij houden? Ja. Ja, nee, en je kan wel gewoon blijven vloggen. Daar niet van. Is goed, ik blijf even vloggen. Is handig. Move, jij, anders kan ik er niet bij. Handig. Manda is aan het vloggen. Vrouw gaat werk. Krijgt er alleen niet voor betaald, dat is wel jammer. Weet je wel of dat je niet zwaar mag tillen? Mag ik erbij? Nu mag je erbij.
beetje fraai is weer. Beetje, we gaan maar eens, ja. Ja. Beetje opruimen. Ja, hè? Maar ik help gewoon een beetje in de gemeente. Ja, dat zet je. Maar jij wilt vanavond gaan koken, dus. Ja. Spruitjes met en dat is nog een verrassing wat we gaan koken. Spruitjes. Als jij een spruitje zegt, is prima. Ha. Ja, geen trek in eigenlijk, maar goed. Ga mee. Tot wat er eet staat. Toch? Gaat of staf dat God eet? Iets. Jij aan het uitkomen. Vind ik leuk? Heel leuk. En dan zie je al die plonzen. Vind ik leuk. Plons. Plons de kikker. Ja, dan komen straks weer andere mensen die moeten die stokken weer eruit halen. Hoi Missy! Hoi Tut! Tutti fretti. Dus. Nog wel lekker duimen lopen, dat vind ik goed. Hier komt toch wel achteraan, zometeen. Ja, en sommige bomen hebben zo'n wit kruis, een witte stip. Ja, en wat en gaan dit, ze daarmee doen dan? Die gaan ze dan waarschijnlijk rooien. Dicht oud op elkaar staan of te oud zijn. Maar dit is een hele bijzondere. Hier hebben we namelijk een paars paaltje. Een beetje laat mee. Om het paaltje te gaan rooien. Dus Hey Macy! Nee, ik heb niks. Nee, dat. Ga een beetje naar mijn camera springen. Kom hier, kijk eens! Kom hier dan. Kom hier. Kijk eens. Oeh, kom. Ik heb er nog één. Stokje. Zit. Ga zitten. Ga zitten. Wat gaat er nu gebeuren? Heeft er helemaal geen zin in? Nee, heeft er helemaal geen zin in, maar ze gaat. Oké. 1, 2. Ja, 0. Mag wat? Remmen. Ja. Even die haartjes eraf. Even die vervelende haartjes eraf. Ja, lekker! Dat is voor elkaar. Zo, ik ben ook niet meer lief. Nee, dat wist ik al. Nee, schat je. Zwemmen die handel, is goed voor je. Ja, ze heeft al wel jeuk, dus het is eigenlijk de enige manier om eraf te komen. Ja. Automatische regen helpt ook wel, maar vindt ze is helemaal niks. Dan maar nee. Dit. Maar jij tilt zo even 35 kilo hond op, heb ik begrepen. Ja, op deze manier wel. Ja. Ja, goed zo. Die kant op mij zie ik keurig. Dat is de goede kant. Ik word gek voor al die losse takjes. Oké. Dus, ja, dan gaan we die kant op. Ja, maar ze weet ook gewoon de weg. Hoe ja, we gaan mooi lopen. Dat is mooi. Dat, ja. Als je nou een andere route wil lopen, wat moeten we dan doen? Als ik gewoon naar die kant op zou gaan lopen, dan had ik er wel vast moeten lijnen. Ah, oké. Maar goed, ze weet al waar je naartoe wil. Ja. Aan de hand van je lichaamstaal. Dus dat is wel makkelijk. Je moet ook trouwens even wat bestellen bij de K9 shop. Ja, kun je nog zo'n dingetje? Huh? Zo'n dingetje? Nee. En wat op haar tuig staat, maar dan even in het Nederlands. Ja, oké. Okay. Hulpvol. Ik heb hier rond genoeg. Want deze begrijpt ook niet iedereen. Service dog. Ja, maar wat is er geserviced dan? Huh? Is die in dienst, die servicehond? Ja. Dat is monteur. Grapjas. Ja, dat denken mensen. Dat kan ja, precies. Dus, ja. Dus als je zegt hulphond, ja, van wie helpt die dan? Dat helpt mij natuurlijk. Ja. Ja, in dat geval jou. Want laatst waren we dus en met de trein. En er was dus een man die vroeg of ze beet. Nee, nog even.
En ze bijt heel erg, nog ook weg, hè? Ja. Maar daar was je ook zelf bij? Ja, dat was ik bij. En hond ook. Ja. Dus dat scheelt weer. Maar die durfde er echt niet lang. Ondanks dat je zei dat hond niet beet. Nee. Ik ben een tv-programma, man bij het hond, maar dat is weer wat anders. Precies. Gaat het nog? Ja hoor. Ik zit gewoon even lekker zo. Okay. Ik heb net eventjes een groot tak en haar opgetild, dus ja, dan moet ik even voorbij komen. Even uitblazen. Ja. Is goed. Leuke bloemetjes trouwens. Oh hier. Paars. Leuk voor je ja. Haar. Ik ga binnenkort weer eens even foto's maken. Het is nou even stil, maar het is omdat ik zelf ook niet echt helemaal in orde ben. Maar dat komt helemaal weer goed. Even op mezelf denken. Ja, niemand anders denkt ook wel. Dat is ook weer. Ja. Als iedereen aan zichzelf denkt, wordt dat iedereen gedacht. Kom maar. Ga je mensen voor? Voor. Kom voor. Niet voor. Niet luisteren. Wel, wel luisteren, maar niet doen. Nee, dan duip, niet. Zometeen maar. Zometeen dan, oké? Koffer. Koffer. Hier hebben we weer bomen met witte kruin. Koffer. Oh, we zijn blij. We zijn blij. Hier. We zijn blij. Heel blij. We zijn heel blij. Ja. Hi. Wel heel wazig, maar oké. Ik geef hem weer aan jou. Okay. Wou net een foto van jou maken? Nee. Nee, kom. Niet aan de camera. Kom eens hier. Wijfie, kom. Voor. Ja, lekker. Goed zo. Keurig. Lekker, al die haartjes. Dan ga je voor zondag en als ze thuis komen, gewoon weer lekker op het balkon. Dan hoef je ook, ook niet af te drogen. Ja, ja, daar gaan we weer. Onderweg naar morgen. Nee, naar gisteren, geloof ik. Vandaag. Huh? Onderweg naar morgen. Ja, onderweg naar morgen. Precies. We zijn weer onderweg. Ja. En deze keer naar een supermarkt. En kijken of deze keer de bediende belde. Rotvliet. Deze keer kijken of de bediende achter de kassa. Zij is kassa-medewerker. Deze keer wel gedag wil zeggen. Ja, even wachten op. Even juist. Maar mevrouw. Ja. Zo zeg het iets. Zeg iets anders. Sommige mensen kunnen wel wat zeggen. En ik ga wat opsturen, foto's. Ik ga foto's opsturen. Ja. Dikke envelop met foto's. Ja, een hele dikke envelop met foto's. Hij heeft vast al meer dan 20 jaar. Ja, ik moet even kijken straks. Okay. Hoe duur dat is. Kijk, ik had het zo goed. Dus. Ja, dat is goed. Ik heb ook een tas bij. Het scheelt weer een dubbeltje. Ja. Lekker. Even laten zien. Kijk. Afval loont. .nl. Als u geld wil sparen, afval loont, mevrouw. Ja. Absoluut. Nee, alsjeblieft. Mag jij weer hebben? Neem je. Moet ik hem even pakken? Alsjeblieft. Effies. Dat is veel beter, nee. Is dat zo? Ja. Oké, ik moet even die even recht zetten. Ja. Is maar recht staan. Ik best. Wil ze niet nu wel, ja. Hoop ik. Ja, dat is dat wel. Ja, weet ik niet. Ik ja, het zal wel handig wezen. Ja,
Ja. En dan kan je zo in de bus gooien. Dat is handig. Nou, oh, want? Waarom is het handig? Nou, dan hoef je niet naar het postkantoor, naar de snijtenwegen. Het scheelt ook weer personeelskosten. Die hebben toch al veel te druk. Ja, maar je kan het ook al thuis wegen. Ja, dan moet je toch ook nog naar postzegels gaan. Dat is wel jammer. Ja, of omdat je gewoon postzegels bestelt, want dan komt het weer thuis. Dat kan ook. Je kan het ook aan jezelf adresseren. Ja? Met het retouradres van de geadresseerde. En dan een pakketje weigeren. Dan wordt het teruggestuurd naar degene aan wie je het wil sturen. Dan kost het je niks. Nou mensen, dit hebben wij niet gehoord, hè? Nee. Nee, gelukkig hebben we niet. Nee. Zo. Lantaarnpaaltje, boem. Doe zo. Doe maar zo, en dan mag jij het weer lekker overnemen. Nee, dat is helemaal goed. Alsjeblieft. Hoi. Hallo. Meer wandelaars op het pad. Ja, op het pad, ja. Maar het is hier al aardig schoongemaakt, moet ik zeggen. Het is schoongeblazen volgens mij. Ja, wil je dat zien? Kijk, ik draai een beetje snel, denk ik, of niet? Ja, ik heb een dan. Kijk. Nou, loopt het in je uit. Oh, sorry. Zo kan ook. Een GoPro, helmetcam. Ja. Ja, maar ik kan ook even iedereen misselijk maken. Deze moeten we er maar even uit halen. Ja, is goed. Zo. We hebben hier weer een bord. Ja, en we blijven niet elke keer met verkeersborden doen. Ik ben benieuwd wat hier de toegevoegde waarde van is. Helemaal niks, hè? Nee, precies. Maar ik laat hem ook nu nog even lekker niet zien, misschien. Ja, misschien wel. Dit is een verbodsbord verboden voor alle verkeer, alle bestuurders. Alleen voetgangers mogen erin. Maar het is een voetgangersparkje. Dus wat voor toegevoegde waarde heeft dit bord voor het park? Auto's kunnen er niet in. Voor een dingetje. Of vanavond even zeggen. Vanavond even vragen. Aan de leraar. Deze is 87 cent. Oké. Okay. Ben ik gisteren lief even voor mij gevat op mee geweest? Eigenlijk wel. Ook toen waren we niet bij de hoofd. Nee, maar ik neem wel weer wat mee. Vind ik lekker. En vooraf vanavond als ik thuis ben. Neem wat meer mee. Voor je voorraad. Die stuk. Hè? Hoofd is stuk. Wanneer zit er allemaal een ding in? Ja, maar er zit overal in. Nee, ik dacht niet stuk, maar dat zit overal in. Dat zal het wel worden. Het moet wel 6 wezen, hè? Anders komt het binnen. Ja. Ja, 7. Dan heb je voor iedere dag eentje. Ik heb thuis nog. 7. Zo. Kijk, deze is 1,29. Ja, wat duurder, ja. Die uien, spruitjes, kersen, spekjes en vis. Volgens mij kun je er heel wat van maken. Ja, en ze hebben alles lekker ook verkeerd neergezet. Handig. Pak je ook verkeerd. Toch? Ja, als je niet goed oplet, wel ja. Zo, ik schrik met rot, joh, maf. Ja. Huh? Ja, precies. We zijn nu lekker bij rotvriet. Rot. Ook weer camera's. Ja, camera's. Twee camera's. Ja. Nee, rotvriet is niet altijd in de goedkoopste. En Aldi ook niet en Lidl ook niet. Als je maar gewoon goed kijkt. Ah, mijn vriendinnetje is weer. Danielle. Nou, daarna doen. Andere Danielle. Ik ga het uit. Zo. Wij hebben even boodschappen gedaan. Ja, een heleboel inkopen gedaan bij de supermarkt, lokale supermarkt. Ja, precies. Fruit voor je meegenomen. Ook dat nog? Ja. Oké. Okay. Heleboel fruit zelfs. Heleboel fruit? Ja, ik heb vanavond 2 van opeten. Moet, nee, ik moet niks. Ik mag. Je moet
Nee, minimaal twee. Ik moet niks, en anders een blauw duimpje omlaag. Ik moet er ook twee opeten van iets anders. Ja, oké. Okay. Maar dan, dit ga je lekker vinden. Ik hoop het. Nou, dat weet ik wel zeker in dat jij dit lekker gaat vinden. Ik heb het nooit lekker gevonden, maar... Ja, maar dingen straks wel. Die vies zijn en jij klaarmaakt, die zijn nog wel redelijk te doen. Redelijk ook nog? Ja, ik heb een heel hoge standaard. Ik vind helemaal niks lekker. Nee. Het liefst zou ik helemaal niet eten, maar dan krijg ik honger. Honger bestaat niet. Honger hebben ze in Azië en in Afrika. Ja, dat krijg je dan als je helemaal niks te eten hebt, dagenlang. Dan krijg je honger. Ja. Iedere dag overslag is ook niks. En iedere dag soep is ook niks. Nee. Dat het lekker soep is. Ja, maar anders wat... Een beetje water binnen, het smaakje. Ja, maar... Net als thee. Ja, dat is ook weer anders, maar... Ook thee drink ik ook niet zo vaak. Ik blijf een beetje wat gewoon koude drinken in plaats van thee. Ik ben geen theemuts. Jij wel, hè? Ik ben een theeleut. Ja, precies. De hele tijd leuteren met die thee. Ja. Thee wordt er moe van. Ja, nou daarom. Precies. Ja. Nou daarom. De deur is nog dicht, dus dat is mooi. Ja. Ik denk dat er geen inbrekers zijn geweest worden. Ah joh, en anders wel. Jammer dan. En als ze er komen en zeggen van, oh, er is niks te halen, we komen wat brengen. Ja, precies. Dat scheelt weer vandaag. Spannend. Haar verven. Mijn haar weliswaar. Dus dat wordt interessant. We hebben een mooie kleur bruin uitgekozen. Hazelnootkleur. Ik weet niet wat voor kleur dat is, maar het zal wel bruinig zijn. En een bijzonder aardig aanstaande heeft zich bereid verklaard om mij ermee te helpen. Jij doet het wel vaker? Ja. Oké. Ik heb je hoofd omhoog gedaan. Doe je het ook voor de visagie of niet? Voor wie? Visagie. Als mensen dat willen, ja hoor. Oké. En dan komt daar wel klein bedragje bij. Een klein bedragje bij je. Voor de folie. Voor de materiaalkosten. Jit. Dat is wel goed voor je portfolio natuurlijk. Ja, zeer, zeker. Okay. Ja, zo kun je dus zien dat vrouwen meerdere dingen tegelijk kunnen, mannen maar één ding. Man kan alleen maar stilzitten en filmen. Vrouwen is beter met haar verven, computeren, koken, op de dieren letten, schoonmaken. Noem maar op. Multitasking heet dat. We zijn nu aan het koken hier. Nou, jij. En ik heb een andere gemaakt aan spruitjes, aardappelen. Ja. Spekjes, uien zou ik zeggen. Ja, klopt, correct. Is er nog meer ingrediënten in waar ik het aan weet? De rest laat ik even lekker nog geheim en in het midden. Geheim ingrediënten, dat is goed. Ja. Geheim van de geheime ingrediënten, dat is het ingrediënt dat juist niet in zit. Kip. Ja, precies.